even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de politie. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Dames en heren kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal, een van harte goedendag. Welkom bij deze aflevering van de talkshow Taknangami. Talk to me, praat met mij. Vandaag praten we met een ontzettend belangrijke persoon in de Surinaamse politiek. Hij timmert al een hele tijd aan de weg en u vraagt om hem, u wilt hem horen, dus hebben we hem opgezocht en hij heeft tijd voor ons vrijgemaakt. Niet veel tijd, maar een beetje van de ruimte die hij had om quality time met zijn familie door te brengen, heeft hij gereserveerd voor u als kijker van Kulturu TV Internationaal. Daar zijn we hem dankbaar voor. We praten over de heer Henk moeilijke naam, Ramnandal. Ramnandanlal. Oh, eerst Ramnan en dan Lal. Ramnandanlal. Moeilijke naam, maar wel een makkelijke man. Wat betreft het benaderen, maar wat betreft het intellect, u zult het zelf meemaken en een oordeel geven. Fijn dat u kijkt. Goedendag Henk. Mag ik Henk zeggen? Mag ik eraan zeggen? Absoluut zeker. Hoe gaat het? Ja, prima. Ja, druk natuurlijk. Ja, verkiezingsperiode. Ik had net een folder in mijn hand. Misschien dat ik het foldertje kan krijgen van degene die vandaag verantwoordelijk is voor hoe we geportretteerd worden. Ja. Henk, druk, je hebt het net zelf gezegd, maar je bent eigenlijk, dank u wel, het hele jaar door druk. Ja. Met jouw politieke denken te voeden aan dit volk. Mijn eerste vraag, want ik wil, omdat je weinig tijd hebt, scherp zijn vandaag. Is dit volk vatbaar voor het politiek denken van mannen zoals Henk Ramnandal? Ramnandanlal. Ja, we hebben eigenlijk geen keuze, hè? Want wat we hebben gezien is, we gaan dus nu ook weer het veld in, ja, met de verkiezingen. Ja. En wat we zien is dus dat het volk zegt, eigenlijk alle politieke partijen geeft elkaar. Maar het volk zegt meer, het volk zegt, eigenlijk de filosofie van hoe wij ons als land hebben ontwikkeld de afgelopen 50 jaar, Ja. dan zie je dat we niet echt veel vooruit zijn gekomen. Men heeft het gevoel alsof we in een cirkel aan het draaien zijn. En eigenlijk, afvallen dat boy minus heb tak zomaar moet stemmen, want de mij doet als refsan. Maar als je dus inderdaad gaat analyseren waarom het volk dat zegt, waarom we dus het gevoel hebben vandaag de dag dat eigenlijk Suriname niet veel is vooruitgekomen, dan zie je dus dat wij overwegend regeringen aan de macht hebben gehad in Suriname, die in principe hetzelfde hebben gedaan. Ze hebben op basis van een korte termijn plan het land geregeerd. En dat korte termijn plan is gekomen vanuit wat we noemen tegenwoordig friends and family. Belangen die worden behartigd verder. Belangen van een kleine groep van mensen. Die belangen staan centraal. Maar wat je ook ziet gebeuren is dat een kleine groep van mensen nemen hele belangrijke besluiten die gevolgen hebben, grote gevolgen hebben voor die bevolking. Zonder dat volk erbij te betrekken. Ja. En als laatste, wat je dan ziet in een andere kenmerk, is dat de inkomsten uit onze natuurlijke hulpbronnen worden te weinig gebruikt voor de ontwikkeling van dit volk. Zo. Dit is wat we noemen de kenmerken van de oude politiek. Eigenlijk dat begrip, de oude politiek, is in de jaren 70 geboren. Toen dus nieuwe progressieve partijen opkwamen in Suriname. Waaronder dus de PALU, maar je had nog een aantal andere, als de Volkspartij, KPS van Keerveld, Communistische Partij van Brambeer. Zo had je dus een aantal progressieve partijen die toen ontstonden. Brambeer is vermoord, hè? Was een van de 16 slachtoffers bij de 8 december gebeurtenissen. Maar het gaat erom, dat was dus dat nieuwe denken, de nieuwe politiek, die ook niet etnisch was
georiënteerd, gebaseerd. Dus al deze politieke partijen die toen ontstonden, de nieuwe politieke partijen, zoals we dat toen noemden, de nieuwe politiek, die waren vooral niet etnisch gebaseerd, maar ook ze hadden een bepaalde ontwikkelingsvisie, een ontwikkelingskijk op het land, die de oude politieke partijen niet hadden, die zeg maar een soort van afhankelijkheid toonden naar het oude moederland. Maar wat we hebben gehad dus na 75, we zijn doorgegaan met diezelfde politiek. En vandaag de dag zien we dus dat we niet veel zijn vooruitgekomen. Eigenlijk heb je gezien, neem dan de laatste 2 regeringen. De vorige, wat we noemen de NDP-coalitie en deze, de huidige VHP-coalitie. En wat we krijgen is natuurlijk, afhankelijk vergiet vaak snel. Maar deze regering heeft het heel erg bot gemaakt. Ja, toch? Ja. We zien weer die etnische politiek opkomen. Een heleboel mensen in het veld zeggen, de man die moest stemde maar Puro. Ja. Maar wat wij zeggen, terug naar de vorige NDP-coalitie, gaat niet veel verandering brengen in het regeerbeleid. Omdat ze in principe hetzelfde hebben gedaan. Ze hebben, ook de vorige regering is naar het IMF gegaan, we zijn dat vergeten. Maar waarom ga je naar het IMF? Als je niet eerst hebt nagedacht over de ontwikkeling van het land. Ja. Dat heeft deze regering ook gedaan. Weliswaar is deze regering doorgegaan met het IMF-programma. Ja, verder gegaan. En de vorige was in een vroeg stadium gestopt. Ja. Maar ook het verdeel en heers. De vorige regering die verdeelde het volk op basis van wat je noemt partijpolitieke belangen. We zien allerlei maatregelen die zijn genomen bijvoorbeeld in het binnenland. Er is een Gramang benoemd daar op basis van een partijpolitieke voorkeur. Die eigenlijk die samenleving van het binnenland, de Sarmakaanse gemeenschap, vreselijk heeft verdeeld. Maar ook neem bijvoorbeeld de rijstsector, waar je tegenwoordig 3 boerenorganisaties hebt met 2 verenigingen van rijstexporteurs. De ene is NDP gelieerd, de andere is VHP gelieerd. Dus wat je ziet is, ze hebben in principe hetzelfde gedaan. En dan praat ik nog niet eens over die Friends and Family, het verhaal van Friends and Family. Nee. Al die zonen en dochters van de vorige president en hetzelfde zien we nu weer gebeuren. Ja. Dus wat we zeggen is, deze regering niet, maar terug naar de vorige ook. En wat er dus nu is gebeurd, is dat er een beweging is ontstaan. Er zijn dus 10 initiatiefnemers geweest die bij elkaar zijn gekomen. We hebben ook als PALU geprobeerd vanaf de afgelopen verkiezingen om een brede coalitie te maken. Dat is ons niet gelukt. Maar deze 10 initiatiefnemers uit het bedrijfsleven en het maatschappelijk middenveld, die hebben 13, 14 partijen bij elkaar gebracht. En uiteindelijk zijn er 3 politieke partijen overgebleven, waaronder dus de PALU's, PAL en Wiesrana. En die hebben dus een nieuwe organisatie opgericht, OPSU. En OPSU is dus de nieuwe politieke partij, waarmee we dus de verkiezingen in zullen gaan. Het is eigenlijk zijn deze 3 partijen bereid geweest om hun eigen naam op te geven. En te zeggen, we gaan iets nieuws maken. Eigenlijk is een overeenkomst getekend waarbij er een nieuw politiek orgaan, noem het maar geen politieke partij, want we hadden te weinig tijd daarvoor om het tot een politieke partij te verheffen. Een nieuw politiek lichaam opgericht, dat heet het Nationaal Congres. En de bedoeling van het Nationaal Congres is dus dat samen met de 10 initiatiefnemers en deze politieke partijen, dat er met elkaar gesproken gaat worden, waar willen we over 20, 30 jaar met dit land zijn. Als antwoord op die oude politiek die we afgelopen 50 jaar hebben gehad en die ons niet veel verder heeft vooruitgebracht. We moeten gaan naar een ontwikkelingsvisie die vooral wat we noemen breed maatschappelijk gedragen wordt. En waarbij we dus nu vandaag de dag maatregelen nemen om allerlei problemen die we hebben in die samenleving op te lossen. Maar vooral blijvend oplossen met onze ogen gericht waar we op de lange termijn willen zijn. Ik kan allerlei voorbeelden daarvan noemen, maar in principe kwam het hierop neer dus dat er een maatschappelijke beweging op gang is gekomen. Een grote maatschappelijke beweging, althans het moet uitgroeien tot breed maatschappelijk gedragen beweging die een antwoord moet geven op die gevestigde partijen als de NDP en de VHP die in principe hetzelfde hebben gedaan afgelopen periode met het land. Ja. Hey, ik weet niet van Suriname, maar van Nederland waar ik woon weet ik zeker dat je ontzettend gedragen wordt door de kijkers en luisteraars die zien en horen wat ik nu zeg. Dus
als het niet waar is, zou ik verantwoording moeten afleggen. Je wordt gedragen in Nederland door een bepaalde groep, door een hele grote groep. En mensen die je graag horen. En die vragen van wanneer ga je praten met die man en bla bla bla. Ik heb al 2 keer met je gepraat. 1 keer op de radio, Maart Radio. En 1 keer op de televisie, Cultuur TV. En nu praten we weer via Cultuur TV Internationaal. Ik zie de voorgaande keren stond Palu alleen. Nu zie ik inderdaad dat Palu is verenigd met enkele andere partijen, waaronder SPA, de Surinaamse Partij van de Arbeid. Dat is geen kleine boy, dat impliceert, dat belooft wel wat, Henk. Wat zal de positie? Want wij weten dat het probleem van politieke partijen in Suriname is niet dat ze niet kunnen samenwerken, maar het probleem is dat ze zich afvragen, dat ze vechten over wie komt op wiens lijst. Wie komt op wiens lijst? Henk Sumau-Tjaraning. Dus vandaar dus er gekozen is voor deze manier van samenwerken. Ja. Er is een nieuwe politieke partij opgericht. Of althans, het Nationaal Congres zal onder de naam OPSU. Als paraplu, OPSU als paraplu. En daaronder heb je op dit moment 6 politieke partijen. Ja. Dus de SPA, Palu, Wisranang, SDU van Sergius Waterberg, TVRS van Chas Meinas en de Nieuwe Wind van John Samuel, die zijn er nog later bijgekomen. Ja. 6 politieke partijen die hun handen in elkaar hebben geslagen. Samen met de 10 initiatiefnemers, maar misschien kan ik ook die namen noemen. Daarbij denk ik graag, John Assimi Rosheuvel, Mr. Ramotar Singh, Ayon Poers, ja, Kenneth Sukul, ex-vicepresident Robert Amarali, heb ik iemand gemist, Michael Loswijk, Wim Bakker. Later zijn nog bijgekomen Jack Menke en Cynthia McLeod. Nou. Dus 10 initiatiefnemers als ik het goed heb, misschien heb ik een naam gemist. Maar het gaat erom dat de rol van deze initiatiefnemers is dus dat zij ervoor moeten zorg dragen, onder andere, dat er zometeen ook onafhankelijken, dus aan aanhalingstekens, mensen die dus geen politieke ambities hebben, maar die zeggen eigenlijk, die beweging die dus nu op gang is gekomen als antwoord op die oude politieke cultuur die we hebben gehad, om dat te doorbreken, we willen die beweging ondersteunen. Ja. En wat we hopen is dat dit gaat uitgroeien tot een soort nationaal ding. Oké. Ja. En dat is eigenlijk waar we nu mee bezig zijn. Dus dat is de reden ook waarom je dus ook op het stembiljet ga je dus het logo zien van het symbool zien van OPSU. En je gaat dus van die individuele partijen van SPA, van de Palu en al die andere partijen, die logos ga je niet zien. Nee, oké. Is het symbool van OPSU een zwart vlag met een witte opschrift? Ja, het is zwart-wit. Okay. Zoals het zo zoals het gedrukt is. Nee, maar ook zoals het zal komen op het stembiljet. Ja? Maar in het kleur is het dus een... Zijn jullie zwart-wit? Hebben jullie geen nuances? Nee, maar elk symbool komt zwart-wit op het stembiljet. Oké. Het stembiljet wordt niet in kleur gedrukt. Nee, oké. Maar het is in principe een soort blauw. Ze noemen het turquoise blauw. Oh ja. De vrouwen mooie kleur. Die kennen dat onderscheid, maar mannen hebben wat minder problemen met, om kleuren te herkennen. Maar het is dus een bijzondere kleur blauw, wat dus de achtergrond is van de letters OPTSU. Oké. Zeg Henk, duidelijk, dankjewel. Je hebt een paar namen genoemd, gewichtgenamen, Jack Menke, Wim Bakker, ga zo maar door, jijzelf. Chas Meinas en ga zo maar door. Het zijn geen namen die je gewoon zonder even stil te blijven staan voorbij loopt. Bij behoorlijk gewicht. Ja. Hoe zijn jullie bij elkaar gekomen, voordat ik die andere vragen ga stellen? Hoe zijn jullie bij elkaar gekomen? Nou, we praten broer, Suriname is geen groot land, het is een klein land. We praten continu met elkaar. We hebben dus ook met deze partijen ook, toen we bezig waren als Palu, een grotere coalitiebesluit gesproken. Ja. Alleen toen is er niks van terechtgekomen, omdat met, zoals je zei, Sumau-Tjaraning, wie gaat op ook daar heeft dat gespeeld. Dus je begrijpt, dat is er niet van gekomen. Nee. Maar toen dus deze optie zich voordeed, hebben deze 6 partijen in ieder geval deze kans zeg maar gegrepen. Oké.
En het is zo tot stand gekomen. Henk, Ramnan Danlal. Ik schaam me. Je bent ontzettend goed van de tongriem gesneden. Je ziet er verschrikkelijk goed uit. Je bent een intelligente man. Je zou zo een ontzettend... Je zou Suriname kunnen representeren. Op basis van jouw intellect, op basis van je uiterlijk, op basis van je integriteitsrating. Hoe zeggen ze dat in goed Nederlands? Van jouw plantsoen. Zou je Suriname zo kunnen representeren. Nu staan we aan de vooravond van de verkiezingen. Vandaar dus ook optie. De samenwerking. Ik heb in een interview met een paar vrouwen vandaag de vraag gesteld, Henk. Als je al die voorzitters van al die politieke partijen wegdenkt. Je denkt ze weg. Welke, en het is een prachtige vraag, ik heb het niet bedacht. Het is bedacht door Limbo. En die vraag is gesteld aan mevrouw de Castillo. Maar nu stel ik het ook aan jou. Ik wil het aan iedereen in Suriname stellen. Henk, en jouw naam was niet genoemd, dus je mag je naam erbij noemen zelf. Maar als je denkt aan iemand, buiten alle voorzitters en al die geweldenaren die vandaag de dag in de Surinaamse politiek voor alles en nog wat roepen. Hè? Wie zou volgens jou een goede, en je mag jezelf betrekken, een goede president zijn om dit land, te besturen? Dus als je in die hele Surinaamse ik denk dus dat inderdaad iemand uit de Palu zou een hele goede president zijn van dit land. Omdat, kijk, wij zeggen altijd als er ergens een Palu wordt gekozen, dan is het dan niet alleen maar die persoon die vooruitgeschoven wordt. Het is die hele partij die zo'n persoon ondersteunt. Toen ik in het parlement zat, samen met Anton Paal, waren het niet Anton Paal en ik die, natuurlijk, we hebben beide wat meer in ons mars, om het even zo te noemen. Maar het was dus de hele ondersteuning die we kregen vanuit de partij. Al het intellect, al het denkwerk ook, dat is gedaan vanuit allerlei mensen die ons hebben ondersteund. Maar ook vooral het vermogen van de partij om met iedereen te praten. Soms hoor je van mensen zeggen van de Palu, ja, hoe Palu de man netjes toe zien. Mensen kwamen naar mij toen, als ik in het parlement sprak, de man dacht, Henk, je moest op, je moest kosten, man. Maar wij zeiden van, nou, maar je wilt juist politiek veranderen. Waarom zou je dat moeten doen? Waarom zou je schuldig willen maken aan de oude manier waarop we met elkaar zijn om te gaan? Dus ik denk, ja zeker, dat iemand uit de Palu een goede president zal zijn. Helaas is het zo dat we weer verkiezingen. Maar hebben jullie geen presidentsverkiezingen? We hebben vertegenwoordigers van de Nationale Assemblée, de Resortraden en districtsraden kiezen. En van daaruit wordt dan in een soort tweetrapsraket wordt dan de president en de vicepresident gekozen. Dus we hopen dat we met optie voldoende zetels kunnen maken om vooral dus bij het kiezen van wie dan president en vicepresident gaat worden, dat we daar invloed op kunnen uitoefenen. De Palu is altijd een factor van betekenis geweest in de Surinaamse politiek. Eentje om niet zomaar aan de kant te schuiven is onmogelijk. Palu heeft ontzettend veel intellect. Hè? Jonge ingenieurs en doctoranda die vanuit het buitenland kwamen, zijn zich gaan aansluiten en gaan verkleven bij en met de Palu. Nu weten wij dat het oude intellect bij de NPS zit, het oud geld bij de VAP zit. Het nieuw geld bij de NDP en het nieuw intellect zit eigenlijk een beetje versnipperd over andere politieke partijen als de SPA enzovoorts. Henk, je bent al lang bezig in de politiek in Suriname. Je hebt net al aangegeven, de Palu zou een geschikte presidentskandidaat kunnen leveren om dit land te sturen. Met wie zou de Palu samen kunnen werken als jullie regeermandaat krijgen? Met wie zouden jullie ideaal samen kunnen werken? Behalve
de SPA, dat weet ik wel. Wisranang, SDU zijn nieuwe gasten. Nieuwe Kids on the Block. PVRS, de Nieuwe Wind. Allemaal nieuwe Kids on the Block, behalve de SPA. De SPA heeft een jonge intellectuelen, jongen met een drive. Dat is Ween Tellig als voorzitter. Nee, dat is mevrouw Joyce Williams. Mevrouw Joyce Williams. Ja, ik schaam me diep, kijkers, maar mevrouw Joyce Williams samen met Ween Tellig. Ik laat die partij buiten beschouwing. Met welke andere ideologie zou de PALU kunnen verenigen om dit land bij gekozen mandaat, het volk geven, hoger kunnen brengen, naar grotere hoogte kunnen tillen. Dus we hebben als PALU bewezen, als je de geschiedenis kent, eigenlijk hebben we met iedereen kunnen Ik ken die geschiedenis niet. Ja, we hebben bij de eerste verkiezingen in 77, de PALU is opgericht op 12 maart 77 en 6 maanden later waren de verkiezingen. En toen hebben we samengewerkt met de VHP. En we hebben in die eerste verkiezingen bijna die zetel in Coroni gemist. Omdat toen heeft de VHP geen kandidaten naar voren gedragen in Coroni. In de jaren 80 hebben we samengewerkt toen met de militairen. De momenten waarop de PALU in de regering zat, zijn er grote dingen gerealiseerd voor het volk. Maar we hebben op een bepaald moment ook samengewerkt met de regering Venetiaan. Ja. Waar er allerlei zaken zijn gerealiseerd als de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht, toen met de toenmalige voorzitter of oud-voorzitter van de PALU. En we hebben in de laatste regering, tussen 2010 en 2015, regering Bouterse Amerali, letterlijk, Bouterse regering 1, hebben we samen met de NDP een regering gemaakt. En toen zijn er weer mooie dingen gerealiseerd voor het volk, al die waterprojecten, elektrificatieprojecten onder de deskundige leiding van Jim Hock, toen minister van Natuurlijke Hulpbronnen. Die 2 goudovereenkomsten die zijn gesloten met Newmont en IM Gold, waar vandaag de dag staatsolie uit jaar $350 miljoen stort voor de regering. Maar ook allerlei andere zaken vanuit het parlement die zijn gerealiseerd, zoals dus de sociale wetten, wet basiszorgverzekering, nationale basiszorgverzekering, noem maar op. Dus de momenten waarop wij in de regering zaten, of het nou een NDP of een VHP of een NPS-regering was, of we die ondersteund hadden, zijn mooie dingen gerealiseerd voor het volk. Dus wat wij zeggen is, eigenlijk maakt het voor ons niet uit wie aan de andere kant van de tafel zit. Het gaat erom dat wij voldoende mandaat krijgen om een aantal zaken inhoudelijk af te doen. Ja, nee, maar wacht. Want duizenden mensen zitten naar die televisie te kijken. En dan horen ze zeggen dat het niet uitmaakt wie aan de andere kant van die tafel zit. Ja. Maar die mensen willen juist weten wie aan de andere kant van die tafel komt zitten met hun PALU. Maar u en ik bepalen dat niet. Het is dat volk dat gaat bepalen uiteindelijk hoe die coalitie gaat worden. Maar ik heb gezien dat de NPS op een bepaald moment, Henk, in een coalitie zat met de VHP en de ABOP. Ja. En dat het niet goed ging. En dat de achterban, hoe klein dan ook, van de NPS zei van ja, nou moeten ze eruit. Maar de NPS is eruit gegaan, niet om inhoudelijke kwesties. De NPS is eruit getreden uit de regering vanwege een aantal posities die ze hebben gekregen. Dus laat het duidelijk zijn, wij zouden een heel andere invloed hebben op zo'n regering. Omdat bij ons, net zoals we zagen, het verschil tussen regering Bouterse Amerali en regering Bouterse Adien. Waar regering Bouterse Amerali een progressief gezicht had, en als ik het zeg, dan de Maful NDP no loopt niet. Maar dat heeft zeker niet gelegen aan de ABOP die toen in de regering Bouterse Amerali zat. De regering Bouterse 1 zat de ABOP. PL was het ook niet. NDP was het ook niet, want in de regering daarna, de regering Bouterse Adien, hadden ze 26 zetels. Toen hadden ze niemand nodig om regeerbeleid te maken, maar ze hebben er toch een rotzooi van gemaakt. Dus de enige partij die overblijft waarom dus de regering Bouterse Amerali een progressief gezicht had, waarom we zoveel mooie dingen hebben kunnen realiseren, is de PALU. Ja. En wat wij zeggen nu ook weer, zorg ervoor dat in dit geval dan niet de PALU, maar de optie, maar zeker wij als deel van optie zal maken dus dat optie, hetgeen wat optie voorstaat en nastreeft, een deskundig ding zal zijn. Het zal een deskundig programma zijn wat we gaan voorstellen. Vanwege weer ook die deskundige inbreng. En natuurlijk niet alleen van de PALU. De SPA heeft natuurlijk ook deskundigheid. Wisranang, al die politieke partijen. Maar
In ieder geval wat we gaan doen is deze deskundigheid samenbrengen en ervoor zorgen zoals we dat altijd hebben gedaan. Ja. Mensen moeten samenwerken Ja. om de ontwikkeling van dit land tot stand te brengen. Ja. We gaan niet terugvallen op die oude cultuur waar we juist verdelen en polariseren en op die moro ding. En dan gaan we dan een vergadering beleggen met militaire kleding en alsof we terug willen gaan naar de jaren 80 op dat je op een podium voor VHP van allerlei, eigenlijk bijna zou je kunnen zeggen, ouderwetse scheldpartijen naar de politieke tegenstanders toe. Dat ga je bij ons niet horen. Waar het om gaat is dus dat wij terug moeten naar die sfeer, dat we moeten leren samenwerken. Dat is eigenlijk wat we vanuit optie gaan proberen te doen. Ik hoor je en ik ken je en ik weet dat je ontzettend integer, dat zijn jullie misschien allemaal, maar je hebt een moeilijke jongen op de bank zitten. En dat is de voorzitter, of in ieder geval Wiesranang, Nankusin. Een man die heel veel dingen aan het licht heeft gebracht. Hè? Een klokkenluider van zwaargewicht klokkenluider in Suriname. Henk. Maar het is dan toch positief? Ja, zeker, absoluut. Maar het is toch wel iemand die je in toon moet houden. Want het is een waterval, het is een pitbull. Ja. Maar ik denk dat het wel gaat lukken. Okay. Juiste, want hij heeft wel het hart op de juiste plaats. Dat Mooi. is belangrijk. Oké, dan kom ik terug naar wat ertoe doet in de Surinaamse politiek. De vrouwen die vandaag, Henk, de dag keihard bonken op de deur en die in plaats opeisen. En het volk zegt ook, ja, misschien moeten we het overlaten aan een vrouw. Geen van deze partijen, dat is een kritische vraag nu, hè, die hier zijn. Oh nee, ik jok. Je hebt mevrouw Joyce Williams. Oké. Het gras is me voor de voeten weggemaaid. Sorry kijkers. Maar, nee, maar dat is ook de reden geweest waarom er dus nu een discussie is over de lijsttrekker. Omdat wij als PALU de rol van de lijsttrekkerschap hebben overgelaten aan de SPA. Op voorwaarde dus dat Joyce Williams, een vrouw, het zou trekken. Joyce Williams is ook een heel kundige vrouw, ooit minister geweest. Alleen dus de structuren van de SPA, die moeten dus nu besluiten of ze daar akkoord mee gaan. Dus dat is eigenlijk waar we op wachten. Is kort dag. Is kort dag. Maar dat is ook de reden waarom we dus mevrouw Joyce Williams naar voren hebben geschoven. Maar was het voorkeur vanuit de optie gaat uit naar die vrouw als lijsttrekker. Ja. Op de tweede plaats, dat wordt bezet door de PALU. Daar hebben we dus een jonge Surinamer naar voren geschoven, Imran Taus. Een heel kundige jongeman, een heel dynamische jongeman. Is inderdaad wat we tegenwoordig noemen een nieuw kid on the block. Ja. Maar nogmaals, wat ik zeg, hij heeft de PALU achter zich. Okay. En dat zie je dus ook in de wijze waarop hij zich presenteert en de wijze waarop hij zaken formuleert. Dan komt het wel goed als de PALU achter je staat. De NDP heeft de afgelopen periode in onze samenleving gedemonstreerd een partij zitten die in staat is om het gedachtegoed van Jagannath Lakshman en Jopie Pengel enigszins misschien met hier en daar een krasje te portretteren, namelijk verbroederingspolitiek. Dus niet etnisch, zeg ik voorzichtig. Ik hoop niet dat u me nu gaat klappen met woorden, maar ze hebben geprobeerd om... Ja, maar de verbroederingspolitiek was een ander kenmerk. Hè? Men noemde het verbroederingspolitiek, maar het ging niet om verbroedering van de achterban. Verbroederingspolitiek, zoals ze het toen verwoord hebben, ging erom dat Pengel een plaats moest krijgen. En men heeft hem toen gekandideerd vanuit de VHP. Het was een verbroedering eigenlijk in de politieke top. Maar de partijen, de NPS in het geval waar de Pengel dan uit voortkwam en de VHP, die waren allemaal etnisch georganiseerd. Ja, ja. De multi-etniciteit van de NDP, ja, maar die is in 87 ontstaan, ja, okay, dat is voortgekomen vanuit wat ze als voorbeeld hebben gehad bij de PALU. Ook hun gedachtegoed, wat ze hebben genoemd, de ideologie van de NDP. Is de PALU in Coronie geboren? Wij hebben projecten gehad in Coronie.
nogmaals, is niet in Coronie geboren. Oh, want- Palu is hij was een nationale partij. aan het zou mijn volgende vraag zijn. Is het daarom waarom de Palu Sterk was in zo Coronie. divers? Nee, zo divers. Nee, de Palu is vanaf alle het ontstaan. volkeren, Dat was die nieuwe politiek waar ik net over sprak in de jaren 70. De nieuwe partij die ontstond in de jaren 70, maar daar is het begrip oude politiek en nieuwe politiek geboren. Is dat deze nieuwe politieke partijen waren allemaal multi-etnisch. Ze waren niet etnisch georganiseerd, ze waren op basis van een ideologie. Waar wil het land naartoe brengen? Ja, ja. En men ging terug naar de Maar dat was grazen. mooi, dat was mooi. Dat was mooi. Dus, en je zag dus ook een aantal politieke partijen, de Volkspartijen en de PALU, die deden dus ook projecten in de volksbuurten. Die deden ook projecten in Coronie, zoals en Volkspartij was actief in Saramaka. Dus het is een bepaalde zienswijze geweest, waardoor het heeft gemaakt dat deze partijen dus multi-etnisch waren. En de zienswijze van de PALU, die is in de militaire tussenperiode, noem het maar de revolutie, ja, ingebracht. Een nieuw woord, mooi woord, prevolutie, oké? Ja, dat is dus toen ook, Ja, dat prevolutie. begrip is ook ingebracht. Dat schreef ik op jouw konto hoor. Nee, maar dat is ook toen door de progressieve ingebracht, toen zij dus inschoven in die regering in augustus 80 met de regering China Sen. En toen is dat begrip ook geïntroduceerd, revolutie. Dat men vandaag de dag 25 februari viert als revolutie, de dag van de revolutie. Dat is niet helemaal waar. Oké. Het begrip is pas daarna gekomen. Toen de coup gepleegd werd, was het een ingreep. Dit is een primeur voor Cultura TV. Nee, dat is de geschiedeniskunde Oké. op naslaan. Ja, nee, zeker. En het begrip de leider van de revolutie is toen ook geïntroduceerd. Maar dat is een andere discussie. Oké. Het gaat erom dus dat die multi-etnische gedachtegoed, die is gekomen vanuit die politieke partijen, die progressieve politieke partijen, die in de jaren 70 zijn ontstaan. En die dus toen de NDP in 87 opgericht werd, is overgenomen. En er zijn nog meer zaken overgenomen waar we ook op nog zouden kunnen ingaan als die 4 vernieuwingen. Dat stond geschreven in de regeringsverklaring, regering Alibux, die toen voor een goed deel door de PALU werd samengesteld. Dat was in 1983, na de 8 december gebeurtenissen. En zo zijn er een aantal dingen. Tegenwoordig hoor je allerlei mooie gedichten wat we zullen zijn en wat we van onszelf zullen hebben gemaakt. Dat is toen geschreven in het Nationaal Urgentieprogramma van de PALU. Toen de PALU voor het eerst meedeed in de verkiezingen van 77. In dat document is dit gedicht met 4 strofen, zoals ze dat noemen. Wat we zullen zijn is wat we van onszelf zullen hebben gemaakt. Wat we zullen hebben is wat we zullen verdedigen. Zo zijn dus een aantal zaken daar in dit gedicht opgenomen. En dat is toen ingebracht in de revolutie, om het even zo te noemen. En vandaag de dag zie je dus de NDP dat gebruiken. Maar de NDP gebruikt wel wat meer dingen en zegt wel wat meer dingen, zonder dat ze echt begrijpen wat ze ermee bedoelen. Maar dat daar gelaten is dan natuurlijk weer een andere discussie waar we in zullen terechtkomen. Maar het multi-etnisch karakter, maar ook het multi-etnisch, dat vandaag de dag politieke partijen zich niet durven te noemen dat ze etnisch zijn, dat komt echt wel uit de progressieve partijen als de PALU. Henk, ik wil van je weten een paar scherpe antwoorden op een paar makkelijke vragen. Mocht het zijn, Henk, dat het volk je de PALU regeermandaat geeft, wat zijn de eerste 4 dingen die je in dit land zou veranderen? Dit wil het volk horen. Hier is je camera. Kijk, er zijn een aantal uitgangspunten. Ja, ik verzoek je om met 4 uitgangspunten. Praat met het volk, hè. Ja, 4 uitgangspunten. 1 is wat wij zeggen, op basis van, we gaan het land moeten besturen op basis van een lange termijn plan. Al die problemen die we nu hebben in de zorg, ontwatering, busvervoer, noem maar op. Die problemen moeten we oplossen met onze ogen gericht waar we willen op de lange termijn zijn. Dus dat is 1 uitgangspunt van het beleid. Een tweede uitgangspunt is dat we zeggen, het volk moet betrokken raken bij het nationaal bestuur. Dat we zeggen via resultraden en districtsraden die een eigen budget gaan krijgen. In het onderwijs met leerlingen en oudercommissies. In de gezondheidszorg met patiëntenraden. In de productie, dus in de economie met wat we noemen productschappen. Toeristenoordhoudersorganisaties, organisaties van boeren, organisaties in de horecasector, waar je vooral ondernemers bij elkaar brengt, ondersteunt en ervoor zorgt dat zij een aantal taken die te maken hebben met hun sector, die taken overnemen. Dat is het tweede. Het derde is wat wij zeggen,
je moet ervoor zorgen dragen dat de inkomsten van de staat, de inkomsten uit onze natuurlijke hulpbronnen, dat die gebruikt worden voor de ontwikkeling van dit volk. We hebben daarvoor gezegd dat we een aantal instrumenten moeten bouwen in die samenleving, waardoor ook Surinamers, ondernemers die geld gaan maken in het land, die geld hebben gemaakt in de afgelopen 50 jaar, dat ze de mogelijkheden krijgen om dat geld weer te herinvesteren in die samenleving. Op dit moment hebben de Finabank en Staatsschuld, die zijn bezig om daar in die samenleving iets van bijna $1,5 miljard te trekken. De Surinamers hebben vandaag de dag geld. Wij zeggen, als eerste wat we gaan doen, is ondernemers in de gelegenheid stellen om het geld wat ze hebben te herinvesteren in die samenleving. Productieprojecten waardoor ook meer werkgelegenheid ontstaat voor jongeren, maar waardoor ook die monetaire stabiliteit waar we naar uitkijken in een korte tijd wordt gerealiseerd. Dat is even kijken, decentralisatie, lange termijn, korte termijn. En dat investeren is... Een andere, de vierde punt is wat wij zeggen. We hebben te veel gezien dat het beleid werd geformuleerd op basis van belangen van een kleine groep van mensen. Dat moet veranderen. Friends and family? Friends and family, dat moet eindigen. We zullen moeten gaan naar een situatie waar we vooral een maatschappelijk breed gedragen beleid willen hebben. En dus deze organisatie, het Nationaal Congres, dat gaat meer vorm en inhoud krijgen, zeker als wij in de regering komen. Waar we mensen aan tafel gaan brengen. Of het nou is om problemen in het onderwijs op te lossen. Overigens, de problemen in het onderwijs zijn op dit moment zodanig groot dat je bijna een soort noodtoestand moet afkondigen in het onderwijs. En wat wij zeggen is, je moet eigenlijk alle onderwijzers aan tafel brengen. Maar niet alleen maar de onderwijzers, ook de leerlingen en de ouders. En laten we praten waar we met ons onderwijs naartoe willen gaan. Maar als het nou gaat om bijvoorbeeld waar willen we zijn met onze economie. Breng al die actoren, organiseer die boeren, maar breng ze vooral aan tafel. Dus een andere manier van besturen, een andere manier van beleid maken en beleid uitvoeren, dat is het vierde aspect wat vorm en inhoud gaat krijgen als wij dus aan de macht komen. En we kunnen natuurlijk alleen mooie dingen vertellen van hoe we dingen gaan oplossen. De kijker luistert. Zoals in de zorg. Problemen in de zorg. Op dit moment is het niet zo dat de financieringsproblemen van de zorg niet opgelost kunnen worden. De staat heeft op dit moment voldoende inkomsten. Maar de huidige regering maakt een verkeerde besluit. Zie dat ik je geprikkeld heb. De toon is anders geworden. Maar hoe zijn toch? Ze hebben $8 miljoen aan een ondernemer in Noord-Paramaribo geschonken in het kader van een soort public-private partnership. Terwijl de rekening van AZ was nauwelijks $1 miljoen. Maar ook de generator in Albina, waardoor de bevolking verstoken raakte van elektriciteit. Die generator kostte nauwelijks $1 miljoen. Maar hij heeft een ondernemer wel $8 miljoen uitbetaald. En in het kader van wat we noemen het IMF-hervormingsprogramma zijn openbare operaties hier uitgevoerd waar banken en verzekeraars geld konden brengen. En men heeft op dit moment 11,3 miljard, schrik niet, 11,3 miljard aan SRD's belegd bij de centrale bank. En daarvoor is bijna 8,5 miljard rente uitbetaald. Dus het is duidelijk dat het niet zo is dat de staat geen geld heeft. Klopt het allemaal? Ik kan u die statistieken geven. Ik geloof u direct, want ik weet dat u geen man bent. Maar Maar let op, er is hiermee een tijdbom achtergelaten. Er wordt een tijdbom achtergelaten voor de regering die hierna gaat komen. Want het IMF-programma gaat het komende maand ten einde komen. Wat gaat met 11,3 miljard SRD gebeuren? Maar je weet dat er een tijdbom wordt achtergelaten. En toch vraag je dat volk dat regeermandaat. Ben je zo sterk? Ben je zo zeker van je zaak? We hebben een oplossing ervoor. Oké. Jullie hebben er een oplossing voor. Ja. Alleen die oplossing gaat u me even onthouden. Omdat wat we zien is, we zijn in de verkiezingscampagne. Ja, natuurlijk. En mensen nemen ideeën over. Ja, klopt. En daarom, Anton Paul zei het heel mooi. Verkiezingstijd in Suriname is de matak verkiezingstijd naar Guanating. Schrijf, Dago en rijfiets. Alles is mogelijk. Men belooft helemaal op aarde. En je ziet dus, als tegenwoordig Bronto Somoharjo komt uitleggen op televisie dat hij vernieuwing wil hebben in de Surinaamse politiek en dat hij afstand neemt van oude politiek en hij noemt het halal politiek en allerlei mooie woorden. Maar hij is de personificatie van oude politiek. Toch? Als zoon van Somoharjo, zijn vader,
van wie hij zeg maar de rol van voorzitter van PL Partij Loer aan het overnemen is. Maar dan moet je nagaan dat hij dan vandaag de dag praat over we gaan een einde maken aan oude politiek. Begrijp je dus wat er gebeurt? Ja. Schrijf daar gewoon een rijfiets. En toch, ik hoor inderdaad een ander geluid, vernieuwend, verfrissend, een ander geluid van Henk Ramnandau. Neemt u wat die kwalijk kijkers en luisteraars, het ligt aan mij dat ik deze naam niet vlot kan uitspreken. Maar Henk, ik heb goed naar je geluisterd, hè? En ik heb geen enkele reden om aan te nemen dat ik bluff heb gehoord. Ik heb geen bluff gehoord. Ik heb geen onwaarschijnlijkheden gehoord. Ik heb geen opportunisme gehoord. Kijk, Palu heeft geen naam van dat wat we vandaag zeggen vanuit de oppositie. Dat als we een coalitie hebben, dat we een ander liedje zingen. We hebben altijd hetzelfde gezegd, of we nou in de oppositie zaten of in de coalitie. Je kunt het nagaan, ook toen ik in het parlement zat, de wijze waarop we begroten, de overheid begroten, en vervolgens uitvoeren. Ik heb daar kritiek op gehad toen we in de coalitie zaten. En toen we in de oppositie zaten onder de regering Bouterse Adhien, toen hebben we zelf de kritiek gehad. En we hebben zelf de nota waarin we een aantal wijzigingen voorstelden, ook onder Bouterse Adhien ingediend. Okay. En nu ook weer, we hebben dezelfde zienswijze, dezelfde zaken die we zeggen. Omdat al die zaken die wij voorstellen als Palu, zijn allemaal realiseerbaar. Ja. We gaan zo zoetjes aan naar het eind van dit vraaggesprek. Henk. Zeg, wat voor cijfer? Ik ga die vraag anders stellen, kijkers. Zoals u het zou stellen. Wat vind je van het parlement van Suriname vandaag de dag? Oh my god, het is een dikke onvoldoende. Een dikke onvoldoende. Ik moet denken aan een 4. En het heeft niet alleen maar te maken met de coalitie, maar ook de oppositie. En je ziet nu ook de NDP het veld intrekken en allerlei zaken beloven hoe ze wetten gaan maken en noem maar op. Maar ze hebben 16 vertegenwoordigers in het parlement. En we hebben te maken gehad met de periode van niet alleen slechte coalitieparlementariërs, maar we hebben ook te maken gehad met een oppositie, met een periode van zwakke oppositie-DNA-leden in het parlement. Ja. Het is een heel groot dieptepunt geweest de afgelopen bijna 5 jaar van het parlement. Hè? Als ik wil praten over rekenkundige zaken moet ik bij Henk zijn. Maar dat ga ik eventjes daar laten vandaag. Maar wat ik wel wil weten is, mevrouw de Castillo, de voorzitter van de 91, Angelique de Castillo, die ontpopt zich als een felle vechter tegen corruptie. Maar ook een paar prachtige interviews gegeven over haar positie in de grenskwestie met Guyana. Henk, ik heb je in de 4 dingen die je mocht noemen niet horen praten over de criminaliteit in Suriname. De criminaliteit, hè? Maar ook de grenskwestie die natuurlijk niemand direct benoemt, is niet aan de orde geweest. Als je mandaat zou krijgen, wat zou je doen? Nee, ik ga die vraag anders stellen. Wat vind je van de veiligheid in Suriname vandaag de dag? En wat vind je van de attitude van Guyana in de Tigri-affaire, de grenskwestie? Dus om te beginnen, let wel, DA91 is een politieke partij die ook reeds regeerverantwoordelijkheid heeft gedragen. Dus als we praten, dat lijkt alsof mevrouw Del Castillo, als hij ervan uit. Nee, maar u mag het antwoord geven wat... Maar laten we dus daarover in aanvang duidelijk zijn. Want dan hoor ik dus nu ook nu waarvan akte? We horen nu ook weer allerlei politieke partijen als de NPS praten over het nieuw passie. Dus dat soort zaken waarvan, zoals dat voorbeeld dat ik net noemde over Bouterse Adhien. Maar laten we dus, Sredagway rijfiets, zoals het in de verkiezingstijd in Suriname. De Palu heeft de afgelopen periode hele harde standpunten met betrekking tot Tigri ingenomen. Zelfs toen deze regering de overeenkomst tekende om die brug te bouwen voor de Koratijn, hebben we een heel hard standpunt ingenomen. Overigens, de vorige regering NDP, die was ook voornemens om diezelfde brug te bouwen. Is dat zo? Ja. Herhaal. Ja, dus de NDP was ook voornemens om diezelfde brug te bouwen die Chandrika Prasad Santokhi, Brunswijk,
deze regering dus wil bouwen over dus... Er waren al gesprekken daarover. Deze regering is weliswaar een stapje verder gegaan. Maar het gaat erom dat we dus als eerste politieke partij daar een standpunt over hebben ingenomen. En dat was? Dat we zeiden van niet bouwen, omdat je je positie verzwakt. Omdat je te maken hebt met een relatief agressief buurland, waarmee je een dispuut hebt over een deel van jouw grondgebied. Ja. Dus je kan niet een brug bouwen over jouw grondgebied, waar je vervolgens met dat agressief buurland in ieder geval de gelegenheid geeft om met de helft van die kosten in te komen. Terwijl het voor 99% die brug gebouwd wordt over jouw grondgebied. Want de grens valt aan de overkant, wat ze noemen de applijn van de rivier. Zoveel 100 meter binnen. Ja. In tegenstelling tot aan de oostelijke zijde, waar de grens loopt in het midden van de rivier. Ja, zeker. Bij Frans-Guyana. Ja. En daar, als je een brug zou bouwen, zou je dan inderdaad 50-50 moeten doen. Maar in dit geval, waar ze voor verantwoordelijk zijn, is alleen maar het bruggenhoofd aan de overkant. Dus je moet het ook zo behandelen dat het een brug is over Surinaams grondgebied, waar je medewerking vraagt aan het buurland om het bruggenhoofd en de wegen, ontsluitingswegen daarachter, voor de eigen rekening te nemen. Maar je hoort het niet te doen als je nog een dispuut hebt met dit land over een deel van jouw grondgebied. Daar hebben we voor gewaarschuwd, we hebben daar een heel hard standpunt over ingenomen. We hebben zelf gesproken over dat het standpunt dat deze regering heeft ingenomen, het standpunt dat de president in deze kwestie heeft ingenomen, grenst aan wat ik noem landverraad. Zo! En er zijn mensen geweest, zelfs in die discussie in de zaal, in het Palu Partijcentrum, die hebben gezegd, die nog harder standpunt hebben genomen, die hebben gezegd, het is landverraad. Maar het gaat erom dat we de kwestie gaan onderzoeken en als het inderdaad een kwestie is van landverraad, we het ook als zodanig gaan behandelen. Want het kan niet zo zijn dat we te maken hebben met een regering van een soevereine staat Suriname, die handelingen pleegt, die eigenlijk de positie, jouw onderhandelingspositie in deze kwestie aan het verzwakken is. Dat is een vrij hard standpunt wat we als Palu hebben ingenomen. En we hebben dus ook net weer de regering bekritiseerd, die vanuit CARICOM een standpunt heeft ingenomen waar ze de zijde van Guyana hebben gekozen in het dispuut met Venezuela. Je weet dat Venezuela ook weer een dispuut heeft, een grensdispuut heeft met Guyana, waar een groot deel van Guyana wordt betwist door Venezuela en waar er inmiddels zelfs gewapende ontmoetingsschermutselingen zijn geweest. Ja, de eerste schoten zijn gelost. Maar waarom neemt dan de Surinaamse regering een pro-Guyanese houding aan, terwijl je met diezelfde regering een dispuut hebt over jouw grondgebied? Stel die vraag aan mij, ik wilde die vraag juist aan u stellen. Nee, maar voor wat hoort wordt in de diplomatieke wereld. Niks is gratis, dus je zou op een andere manier moeten hebben onderhandeld als het je in CARICOM verband met Guyana. Je had op een andere manier een standpunt moeten hebben ingenomen en je had minimaal een standpunt moeten innemen van wat we noemen neutraal, van we kiezen geen zijde in deze. Als Guyana niet over de brug was gekomen naar ons toe, en dan hadden we dus ons standpunt herzien. Maar Guyana heeft een vrij agressieve houding aangenomen met betrekking tot het dispuut wat we hebben in het Tigri-gebied. Dus ze hebben beheersdaden en zo, vliegvelden, noem maar op. Ja, begrijp je. Dus, naar het voorbeeld waarom zouden we Guyana dan ondersteunen in die kwestie van Venezuela? Dat is net 2-3 dagen geleden dat we met het standpunt zijn uitgekomen. Oké, dat is het antwoord op de eerste vraag, of het eerste deel van de vraag. Het tweede deel van de vraag is de veiligheid van Suriname. Maar voordat we dus naar die veiligheid van Suriname bekeken vanuit het oogpunt van de Palu-man Henk Ramnan Dal. Ramnan Dalal. Nou begint het te lijken op een tekortkoming van mij hoor. Maar, is dat Ramnan Dalal. Voordat we die laatste vraag op u afsturen, of althans antwoord geven op die laatste vraag, de veiligheid in Suriname, Henk, is Guyana heeft zich gedragen als een agressor ten opzichte van Suriname. De president van Suriname, de heer Chandrapal Santokhi, heeft vanaf zijn aantreden gedemonstreerd dat hij zijn hoofd laat hangen
naar Guyana. Is het bekeken vanuit jouw standpunt met je politieke ervaring, vanwege het verlangen naar goede buurschap, nabuurschap, buurman, worden we er een betere goede buur dan een verre familie? Ja. Is dat de reden, of denk je dat er andere redenen aan ten grondslag liggen waarom de president van dit land zo hoofd laat hangen? Dus dat zullen we moeten onderzoeken. Daarom praten we over dat is een heel politiek antwoord. Nee. We hebben een vermoeden natuurlijk, want wat we horen met betrekking tot de kosten van de bouw van die brug. In het begin hoorden we bedragen van zo rond 150 miljoen en 200 miljoen. Ja, nu gaan we naar de miljard. Nee, maar 350 miljoen. Dat is bijna een half miljard. Begrijp je? Dus ja. Is er, zoals we dat hadden meegemaakt toen met de 2 bruggen die onder Weidenbos zijn gebouwd, waar uiteindelijk een directeur van Palestina in Nederland voor is veroordeeld. Ja. Waaruit is gebleken dat 30 miljoen, de matak 30 miljoen wakka. Ja, de man vervoering, klaar. En het is naar het schijnt uit het proces gekomen dat het ergens over Hongkong is gelopen. Ja. En uiteindelijk is teruggekomen naar Suriname. Dus we zien dus dat die bruggen ook niet zijn gebouwd omdat men een ontwikkelingsvisie had over wat men wilde met het gebied dat ontsloten werd door die bruggen. En hetzelfde gevoel krijgen we dus met die bouw van die brug over de Kortijnrivier. Dus het heeft denk ik weinig te maken met goed nabuurschap of jouw buurland goed houden en dat soort zaken. Zeker niet als het gaat om een agressief buurland. Oké. En nu de veiligheid van het land. Hoe veilig is het in Suriname? Voelt u zich veilig in Suriname? Ik voel me relatief veilig. Natuurlijk is het zo dat het niet zo hoeft te zijn dat... ik praat over relatief, want we hebben het veiliger gekend. En wat we als politiek, zoals we als politieke partij naar kijken, het heeft te maken natuurlijk, die onveiligheid heeft een relatie met die armoede te maken. Ja toch? Het land is onnodig in de armoede die geduwd. Die opeenvolgende devaluatie zoals wij het zien, dat hoefde niet. En vooral die middenklasse is hard erdoor geraakt. De militairen, de leraren, de verpleegkundigen, de brandweermannen, mensen, brandweerlui zeggen we tegenwoordig, politiemanschappen. Dus het is vooral die middenklasse die hard is geraakt door een wanbeleid dat voorkomen had kunnen worden. En je ziet dat ook weer terugkomen in die gewapende overvallen en jonge mensen die eigenlijk in aanraking komen met de politie, met alle gevolgen van die. Zoals wij het zien om het op te lossen is op de eerste plaats natuurlijk dat je ervoor moet zorgen dat die koers stabiel blijft, dat die monetaire stabiliteit er is, dat mensen vooruitzicht hebben op groei en ontwikkeling. Dat is op de eerste plaats zo belangrijk. Op de tweede plaats, wat direct met veiligheid te maken heeft, dat die bevolking betrokken raakt bij wat we noemen het maken van socialere samenleving. Toen u en ik hier in Suriname opgroeiden, ik bedoel ook al was het 4-5 straten verder. Voor u bedoelen je ouders beseffen, toen hadden we die cellulairs niet. Nee. Dat komt doordat we te maken hadden met de sociale controle en dat is verloren gegaan in de afgelopen periode. Dus dat moet je terugbrengen. Je moet die samenleving betrekken in het creëren van sociale woonwijken, woonomgevingen. En je moet ervoor zorgen dus dat er sociale controle weer terugkomt. Dat mensen betrokken raken bij de omgeving. En ook betrokken raken bij eventueel gezinnen die dreigen te, wat we noemen met een moeilijk woord, derangeren. Die dreigen van het goede pad af te geraken. Ja. Dus dat is eigenlijk zoals wij het zien om dat probleem vooral blijvend op te lossen. En weer korte termijn maatregelen en die lange termijn zienswijze waar je wil gaan. Je wil gaan naar een situatie waar je inderdaad een sociale samenleving hebt. Waar de samenleving betrokken is bij wat in hun omgeving gebeurt. Ja. En dat is de wijze waarop wij het zien gebeuren. Maar vooral ook natuurlijk, kijk, een van de belangrijkste problemen wat we hebben op dit moment onder de jongeren, is dat ze geen uitzicht hebben op werk. En goed betalende werk. Ja. En wij denken dus weer samenhangend met het mobiliseren van het kapitaal van Surinamers in deze samenleving, om Surinamers de gelegenheid te geven om in productieprojecten te investeren, dat je daarmee ook goed betalend werk kan creëren.
blijft duurzaam voor deze jongeren die op dit moment in grote groepen hangen op de hoeken van straten. En wij geloven erin dat het oplosbaar is. Ook dat oplosbaar is. Ik geloof er ook in. Meneer Henk, dank u wel. Tot slot, laatste vraag. Henk, moeilijke vraag. Makkelijke vraag. Stel het aan iedereen. Over 2,5 maand zouden we verkiezingen moeten hebben. 25 mei 2025. Henk, denk je dat de verkiezingen komen in Suriname? Ik denk het wel. Alle omstandigheden die wijzen erop dat er verkiezingen zullen komen. De voorbereidingen zijn al in volle gang. De instituten die daarvoor moeten zorg dragen. Er is een verkiezingskalender die wordt doorlopen, de deadlines worden gehaald. We hebben net achter de rug gehad dat politieke partijen zich hebben ingeschreven voor de verkiezingen bij het CHS. We hadden daarvoor een periode van registratie bij het onafhankelijk kiesbureau. Nu hebben we een deadline 25 maart waar we dus kandidatenlijsten moeten indienen. En het ziet er naar uit. Politieke partijen, u ziet het hier in de samenleving, die zijn nu druk bezig met een campagne in de wijken waar mensen wonen. Dus vooralsnog ziet het naar uit dat de verkiezingen inderdaad door zullen gaan. Er waren inderdaad tekenen die erop wezen dat het mogelijk het niet zou zijn. Maar die tekenen zijn op dit moment wat naar de achtergrond gedrukt, wat vager geworden. Dus we zijn wat zekerder geworden dat de verkiezingen wel door zullen gaan. Okay. Waar ik blij om ben, kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal, in het gesprek met deze jonge, ambitieuze, maar vooral intelligente Surinamer, is dat hij absoluut niet heeft ingehaakt blijvend op gas en oil in Suriname, waar iedereen nagenoeg wel op inhaakt. En toch, tot slot wil ik hem vragen hoe zijn gedachte is over gas en oil. Zullen er mensen die verstand hebben van hoeveel geld ons te wachten staat. Ik heb net gelezen dat in de komende periode een Amerikaans bedrijf bijvoorbeeld heeft gezegd dat Suriname 126 miljard dollar te wachten staat wat uit gas en oil moet komen. Dat is een astronomisch bedrag. Henk, Ramnan Danlao, geeft gas en oil je vreugdevolle, slapeloze of verdrietige nachten? Wij richten ons als politieke partij niet op dat groot geld. Het is wel waar we rekening mee moeten houden, want tussen nu, want de verkiezingen zijn over 2 maanden, iets minder dan 2 maanden, en dan moeten we die periode overbruggen tussen 2025 en 2028 als de eerste oliedollars het land zullen binnenstromen. Dus we gaan 3 harde jaren nog moeten overleven. Bovendien, deze regering heeft de eerste oliedollars verpand in de Oppenheimer deal. Dus er zijn allerlei berekeningen die we hebben gemaakt en we verwachten pas het groot geld na 2033. Begrijpt u dus? Maar er is al een tweede put in de ontwikkeling en de verwachting is dat de final investment decision ergens volgend jaar genomen zal worden. Dus die ontwikkeling komt ook op gang. Begrijpt u dus? Ja, we kijken uit als land naar miljarden oliedollars uit die eerste put in blok 58 die in 2028 gebruikt zal worden genomen. We praten nu over 715 miljoen barrels, dus dat is omgerekend tegen de huidige marktprijs 60 miljard. En daarvan gaat ongeveer iets meer dan de helft naar de Surinaamse overheid en in de Surinaamse economie terechtkomen. Als je dat terugrekent naar hoeveel het dagelijks zal zijn, dagelijks gaat het ergens tussen de 3 en de 5 miljoen US-dollars het land binnenstromen. Dus u begrijpt, het is heel veel geld inderdaad, maar als we daar niet mee goed mee weten om te gaan, gaat het ons alleen maar problemen geven. Ja. Zeker als we dezelfde wijze van bestuur in het land zullen voortzetten. Deze regering, KP-regering niet, en zeker ook de vorige NDP-regering niet. We zullen dat bestuur moeten veranderen. Dus in ons plan, verkiezingsplan, hebben we zaken uitgewerkt hoe we dus voor de komende 3 jaar, daarom sprak ik over een nationaal trustfund die we willen opzetten. Surinamers hebben vandaag de dag geld en we kunnen de komende 3 jaren, als we dat goed weten te mobiliseren, als Surinaamse ondernemers
de gelegenheid geven om te investeren in deze samenleving. Dat hoeft het niet zo te zijn. Alleen Surinaamse ondernemers hier in Suriname, dus ook Surinaamse ondernemers in de diaspora, wherever ze zijn. We zeggen als PALO altijd de beste reclame, de beste manier om buitenlandse investeerders aan te trekken, is een groep succesvolle Surinaamse ondernemers. Dat is jouw beste reclame om buitenlandse investeerders te overtuigen van Suriname nog een principe kan komen dat je kan investeren. Ja toch? Ja. En dat is het beleid wat we hebben neergezet, wat we gaan uitvoeren als we aan de macht komen. Zeker als de regering aan de macht komt waar de PALO deel van gaat zijn. Dat we de eerste 3 jaren hoeven niet wat we noemen magere jaren te zijn. Als we anders weten om te gaan, als we onze eigen opties benutten, dan kunnen we daar 3 jaren van groei en bloei van maken. Ja. En wat ook een heleboel politieke partijen zeggen, we komen niet onderuit uit een tweede IMF-programma. En wat wij zeggen is, als we gebruik maken van onze eigen opties, is waarschijnlijk dat tweede IMF-programma niet eens nodig. Ja. Wij zijn gekomen aan het eind van dit interview. Wij gaan dus weg, nu. Henk en Ra. Ja. Maar de IMF gaat ook weg uit Suriname. Vloek of zegen? Nou, ze laten wel een vloek achter. Dat is 11,3 miljard dat op dit moment belegd is bij de centrale bank. Wat gaat met dat geld gebeuren? 11,3 miljard SRD. Wat gaat met dat geld gebeuren? Als ze dat terug gaan storten voor de banken en de verzekeraars, betekent dat een bom, een inflatiebom, die tot explosie zal komen. Maar er zijn andere manieren om het terug te pompen in die samenleving. Okay. En dat wat ik zei, we hebben dus wel daarover nagedacht. Alleen we gaan het nu nog niet in de media brengen. Okay. Er zijn de tijd als het tijdrijp is. Die kan er wel mee omgaan op een verantwoorde manier. Maar we hebben geen vertrouwen in de huidige regeerders. Ze hebben heel slecht nagedacht over de ontwikkeling van het land. Ze hebben achter het IMF aangelopen. Ja. En we zijn bang dat die bom door deze zittende regering tot explosie zal worden gebracht voordat de nieuwe regering zal aantreden. En daarmee dus de nieuwe regering het heel moeilijk zal maken. Dat is dus voor een situatie waar zij niet herkozen zullen worden. Ja. Goed, als je het zo hoort, dan zijn ze er bijna van overtuigd dat ze herkozen zullen worden. Maar de tijd zal het leren. Hè? Henk, ik zie dat degene die vandaag achter de camera staat ons benadert. Dat betekent dat onze tijd er echt op zit. Ik ga je bedanken namens de kijkers van Kulturo TV Internationaal voor dit luchtig en fijn vraaggesprek. Ja. Het is altijd leuk praten met je. We houden je in de gaten met argusogen. Je samenstelling van politieke partijen, de PALO, is gaan samenbundelen met de SPA, Wisranang, SDU, PVRS en de nieuwe wind om een ander geluid in Suriname te laten horen. En we hopen dus dat de mensen in Nederland vooral deze beweging ook zullen ondersteunen. De tekenen zullen niet uitblijven. Dank u wel. Nogmaals bedankt. Ja, graag gedaan. Kijkers en luisteraars, bedankt weer een keer voor het willen kijken naar deze talkshow. Taknangami, Talk to Me, praat met mij via deze zender. Kulturo TV Internationaal. Mijn naam is Raap Engel met dank aan mevrouw Vanessa Limon die vandaag plaats heeft genomen achter de camera. En de heren in de studio zeg ik tegen u tot de volgende keer. Dag. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd.
zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatfeest. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attention!